De vrijwilligers van Sint Vincentius waren samengekomen om eens een dagje door te brengen in de Olmense Zoo in Olmen-Balen. De groep werd in de zoo op vakkundige wijze rondgeleid door Rina Antonissen, zelf vrijwilliger van de Vrienden van de Olmse Zoo. De eerste ontmoeting is met de stoute chimpansees, die de bezoekers bekogelen met gras en modder. De zoo telt niet minder dan 200 diersoorten. De pauw heet ons welkom met zijn prachtige staartveren. De dieren kunnen van zeer nabij bekeken worden. Vooral katachtigen komen veel voor. De Olmse Zoo gaat er prat op dat zij verschillende zeer zeldzame exemplaren bezitten, zoals witte leeuwen. Ook een panter ligt luid te zonnen. Het savannegedeelte met de giraffen, verschillende soorten bokken, twee Afrikaanse olifanten is indrukwekkend. Andere savannedieren zoals de gnoe en zebras kunnen niet ontbreken. Iets verder op de wandelwegen zien we de witte tijger en de luipaarden. In het berenbos lopen enkele imposante bruine beren en liggen enkele wolven te slapen. In de wandelvolière wordt onze aandacht getrokken op verschillende soorten steltloopachtigen. De rode ibissen en de kroonkraanvogels zijn de lievelingen van de bezoekers. In de bomen zitten enkele kwakken met hun lange opvallende kopveren. De zoo beschikt ook over enkele exemplaren van de gouden tijger. Deze serval heeft juist een onvoorzichtige merel weten te verschalken. De zoo heeft ook een kleine reptielenhal met enkele varaansoorten en enkele wurgslangen. Bijzonder indrukwekkend is de tropenhal. In deze 2000 vierkante meters grote volière wandel je tussen de losvliegende tropische vogels. De Olmense Zoo beschikt ook over een grote verzameling papegaaiachtigen. De Olmense Zoo heeft zich ook met succes ingeschreven in een reeks kweekprogramma's voor zeldzame zoogdieren. Thank you.
Voor de kinderen is er nog een grote speeltuin met springkussen en trampolines. Ook gaat er dagelijks een show door met paarden, honden en geitjes. Hiermee is de Olmense Zoo terecht een educatief speelparadijs en een aanrader voor oud en jong.